bij u in de studio is wethouder Hanneke Jouta van de gemeente Noord-East-Friesland. Goedemiddag. Goedemiddag. Je bent hier voor een feestelijk onderwerp, want de gemeente Noord-East-Friesland bestaat dit hier 4-4. Maar op het moment is het wat minder feestelijk in de gemeente, want toen ontstiert er een breuk in de coalitie van de gemeente. Bij het debat over een mogelijk AZC. En jouw 2 collega-wethouders van Cindy stapten op. Schrokken jou van de uitkomst, Toonsje? Ik hiet volle leven net hongen. Het hong al een beetje in de lucht. Het is vooral heel spietig dat het bad is. Je zeggen het wel een beetje aankomen. Nou, de wien onder de partijen onderling, de wien wat spanningen op dit dossier. En dat had uiteindelijk ook deze breuk veroorzaakt. Dat is tegen spietig. Daar kan verder haast niks over van zeggen. Het is echt jammer dat het gebeurd is. Ja. Ja, het college verliest dus 2 wethouders. Ja. Hoe zorg je daar persoonlijk naar? Ja, dat vind ik tegen spietig. Hè. Ik zit zelf nog net heel lang als wethouder. We hingen een mooie ploeg. Het draaide goed, het wie mooi verdeeld. We vulden elkaar goed aan. Dus voor de groep is het spietig, maar natuurlijk voor bestuurlijke, je bestuurlijke verantwoordelijkheden. Als er dan 2 wethouders voortgaan, dan moet je de zaken weer uitregelen. Dus er komt nou heel veel op je af. Dat ga ik nog niet eerder mee maken. Dus wat dat krijgt inhoud, daar hebben we het natuurlijk man die hebben het erover. We zullen het eerst tijdelijk opvangen moeten. We zullen natuurlijk actie maken naar een structurele oplossing. Dus we moeten ook zo gauw als mogelijk weer naar de toekomst zien. Want hoe komt het nou verder? Wat zijn de volgende stappen? Vind ik een lastige vraag. Is dat ik zei, we zullen het eerst intern het oplossen moeten om bestuurlijk gewoon wel je verantwoordelijkheid te nemen en om verder. Er zal naar je wethouders komen moeten. Dus daar moet op praat worden van hoe doe je dat dan? Dus er zijn meerdere opties voor. Daar kan ik nou net op vooruit rennen. Maar daar moeten we met elkaar om werken. Om dat weer voor elkaar te krijgen. Ja, we hebben het in de uitsturing even met uw politiek verslagjouwer Ben de Jager hier hoor. Die joeg ik aan van het zal best heel dreig worden om weer een nieuwe coalitie te vormen. Hoe zorg je daar zelfs naar? Ja, we zijn natuurlijk een heel jaar haast nog net helemaal. Maar we zijn al over de helft van deze periode. Dus een coalitieakkoord werd mooie dingen is die en daar werden we natuurlijk maar aan de gang binnen. Dan is het heel lastig om voor het laatste stukje hoe dan, wat dan? Dus dat is gewoon een hele lastige kwestie. En nogmaals, het hier volle mooier geweest hadden we op de formatie werden we op zitten, hadden we gewoon Satrogien kennen, maar dat is spietig genoeg in dat oorstroom. En dan maak je dus verder maak je een aantal dossiers in het college. Er binnen 2 plakjes net opvallen. Zullen je nou eerst zelf al je extra taken oppakken? Ja, zoals ik correct ook al zei, we zullen het eerst tijdelijk zullen we dit opvangen maken. Dat is gewoon net oors. Daar moeten we moeten we daar verstaan. Dus dat zullen we bepraten hoe we dat verdelen gaan. En dan moeten we naar de toekomst. En zo correct ik al zei, er zullen natuurlijk naar je meesten komen maken. En dan zullen we op een eibesje maken wie dan wat aangeeft. Ja, en je zei ze van, ik vind het heel spietig, maar heet voor je gevoelig oorskind? Ja, het kan altijd oors. Er zijn altijd meerdere wegen. Dit is Saron, dit is een keuswest van, net voor mij persoonlijk, maar dit wie de keus en dit wie de gevolgen daarvan. Dat is wat het is en daar moeten we nou maar dealen. Nou, dan toch maar even naar de feestelijke reden waarom het jou hier aanschoot binnen het eerste lustrum van Noord-East-Friesland. Want 4 Lien op 1 januari 2019 ontstier de gemeente toch de werindeling van de jerdere gemeenten Verwedera-Diel, Dongera-Diel, Kolmerloon. En je willen dat sneuren dan vieren met de inwoners van de gemeente. Hoe zie je hem dat correct aan? We hebben een heel leuk programma bedacht. We zijn de hele dag in de gemeente. We zijn op verschillende plekken. We hebben verschillende activiteiten, festiviteiten. We sluiten aan bij het Alzheimer gebeuren wat in Dokkum georganiseerd wordt. Dus we bezieken voor alle inwoners een toegankelijk gebeuren te maken dat we het met elkaar vieren kunnen. En wat staat er op het programma? Ik ga weer een liedspiekbrief. Binnen Moas ben wij in Boerum. Daar hebben we vooral activiteiten voor de band. Dus er zijn springkasters en dat soort dingen. De scholen hadden er ook een rol. Die gaan mooie kunstwerk maken als het goed is. Wat slacht op de gemeente en op de verbinding. Middags dan binnen wij in Dokkum.
En jongens, dan sluiten wij al in Blaja, ook mooi feestelijkheden. Dus ja, ik denk dat er voor Elsen wel wat leuks is om even heen te gaan en om dat te zien. En ja, om elkaar te moetsen. En dat is ook de reden dat wij als college de hele dag op een paard binnen. Om exact dicht bij de inwoners te wezen. En dat maar elkaar vieren te kennen. Ja, en dan kan het natuurlijk ook wezen dat de mensen weer vragen stellen over dit verhaal. Hoe beziek je dan toch om er nog een feestje van te maken? Ja, nou, tuurlijk de vragen die zullen er wezen. En die geef ik absoluut net uit de waai. Maar je hebben altijd dingen die het lastig binnen, die het op je paard komen. Dat zal ik altijd zo blijven. We moeten vooruit zien. Als we naar de Aron 4 weer zeggen. En binnen natuurlijk echt mooie dingen geweest, maar echt lastige dingen, die hebben we echt opgelost. Dus dat is echt wel een beetje hoe het werkt. Het gaat net altijd voor de wien. Dus we vinden het, ja, als er wat te vieren is, dan moet je het echt vooral vieren. Dus natuurlijk geven we de vragen beantwoord, maar we zeggen echt vooral vooruit. Ja, en als je dan even nog waarom zeggen naar die 4 weer van de gemeente, wat komt er dan in je op als zin of wut? Als ik naar mezelf zie, vond ik het vooral fantastisch mooi om te zien hoe zo'n gemeente ontsteert. Ik kom zelf uit Oud-Verwedderdeel, heb ik jarenlang in de gemeente hier zitten. En dat je dan in zo'n grote gemeente en je moet harmoniseren, je moet van alles het beste uit alle gemeenten wat haal je en daar maar verder. Ja, dat vond ik een prachtig mooi proces. En dat er binnen heel veel mooie dingen op uw paard komen. En we zijn nou echt maar heel veel mooie dingen nog bezig. Ik denk dat we een prachtige gemeente hebben om in te wonen, in te werken, in te recreëren. Het is werk heel belangrijk. Dus ik zorg gewoon, ik ben echt positief ingesteld, maar ik zorg dat ik positief. Ja. Nou, dat we takom weekend dus viert de geerwerking in de gemeente. Zat die dat stoonkamer is in de Aron 4. Van de week eerst nog wat drege zaken, dus om aan te handelen in Manje. Ze er even nog wat rode Bart is en hoe verder. Maar dan sneeuwen, 13 juli, dus een mooi feest wat je mij de inwoners vieren zullen. Ja, en ik hoop je dat, ik weet net dat ik hier nog iets oproep van mij, maar het zou hartstikke mooi wezen dat de inwoners echt op de plakken binnen, wij binnen, zodat we het echt maal kon vieren kunnen. Kun je dat ergens zien? Ja, zie het wel op een site en in de socials, dat draait echt. Dus er is echt wel informatie hoe te vinden. Maar we zijn dus in Boerum, in Dokkum en in Blaja. Dus. Nou, wens ik jou daar alvast een heel soort willen. Dank wel voor jouw taljochting. Een soort succes voor na je weekend met de politieke situatie. En een mooie lustrumfeest. Dank wel, graag dingen.